Van het programma Land, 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 Hoor des Heeres Woord. Het is het moment om samen te bidden. En we doen dat niet omdat we het goed hebben of we doen dat niet omdat we ons lekker voelen. We doen dat juist omdat we God nodig hebben en omdat we middels gebed met God kunnen communiceren. Ik wil u daarom uitnodigen om samen met mij te bidden tijdens het programma Land, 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 Hoor des Heeres Woord. Vader, wij prijzen u, wij eren u, wij loven u, wij aanbidden u voor wie u bent. Heere, in te alle tijden, in de goede, zowel in de slechte tijden, Heere God, hebben we alle reden om tot u te bidden. Hebben we alle reden om u aan te roepen en hebben we alle reden, Heere God, Vader, om gelegen en ongelegen voor uw aangezicht te komen, Heere God, omdat wij afhankelijk van u zijn. Onze leven komt van u, onze blijdschap komt van u, onze hoop komt van u. Trouwens, u bent het die de dagen maakt en u bent het die de eeuwigheid bepaald heeft. U bent het die ons gevormd en geweven heeft in onze moederschoot. En daarom zijn we nergens anders beter terecht dan bij u, Heere Jezus. Vandaar dat uw woord zegt dat wanneer wij u eerst zoeken en uw koninkrijk, alles dat wij nodig hebben, ons gegeven zal worden. Maar Heere God Vader, het is niet vanzelfsprekend en het voelt niet altijd prettig aan om te vertrouwen op het onzichtbare. En vast te houden op het onzichtbare, Heere God. Om te staan op uw belofte, Heere, en uw woord ter harte te nemen. Vooral niet wanneer we het niet goed hebben. En vooral niet wanneer we in strijd verkeren. Ik denk vooral met de dagen als nu, Heere, waarbij alles zo anders is. En waarbij de tijden best wel angstig zijn. En waarbij de ontwikkelingen toch wel eng zijn, Heere God, Vader. En het is inderdaad een hele moeilijke tijd om in te leven. En dat steken we niet onder stoelen en banken. Maar Heere God, Vader, ook met deze situatie kunnen we bij u komen. Want u verwacht ons niet alleen wanneer we sterk zijn. U verwacht ons niet alleen wanneer we heilig zijn. U verwacht ons niet alleen wanneer we alles onder controle hebben. Maar u verwacht ons vooral ook wanneer we bang zijn. Wanneer we uw hulp nodig hebben. Wanneer we angstig zijn, wanneer we onzeker zijn en wanneer we radeloos zijn, Heere God. Want daarvoor bent u onze God. U zegt, kom maar ieder die vermoeid en belast zijn en u zal rust geven. U heeft gezegd, Heere Jezus, dat wanneer wij kloppen, u zal open doen. Wanneer wij vragen, wij zullen krijgen. En wanneer wij bidden, wij zullen ontvangen, Heere God. En op dit ogenblik kom ik samen met de kijkers, de luisteraars. Heere, het andere delen aan de andere kant van u. Van uw lichaam, Heere God, van uw koninkrijk, Heere. En ik bid met al deze mensen onder welke toestand ze ook verkeren. Heere, zij die opnieuw geboren worden, zij die allang wedergeboren zijn. Heere, zij die zijn teruggevallen of op het punt staan op te geven. Heere, elk een van ze, Heere God, we hebben allemaal onze strijd. We hebben allemaal onze omstandigheden. We hebben allemaal, Heere God, Vader, de uitdagingen op ons pad, Heere God. Want de weg met u, Heere God, Vader, u heeft niet gegarandeerd dat het vlekkeloos zal zijn. Maar u heeft ons juist gewaarschuwd, Heere God, dat we zullen vertoeven als schapen tussen wolven. Maar u heeft ons ook beloofd en gegarandeerd dat u met ons bent. En dat u ons nimmer en nooit in de steek zal laten. Dat u met ons zal zijn al de dagen van ons leven. Heere God, en daarom bid ik samen met mijn medegelovigen. Opdat we op uw woord mogen staan. Dat wat we ook voelen, wat we ook zien, wat we ook meemaken en wat we ook beleven, Heere God, dat we mogen weten en mogen vertrouwen op uw woord die nooit verandert. Help ons, Koning Jezus, om hand in hand met u door deze dagen te gaan. En als we u nog niet kennen, dat wij die relatie oppakken. Heere, dat we gemeenschap met u hebben om u te kennen. Want inderdaad, Heere, u bij ons hebben en u verstaan is het best dat we kunnen hebben in deze tijd. Een tijd waarbij vele mensen met meer vragen zitten dan met antwoorden. Een tijd waarbij vele mensen meer onzeker zijn dan dat ze zeker zijn en rust en vrede ervaren. Maar Heere, we danken u
dat wij een relatie met u mogen hebben en dat u onze toevlucht bent. Wat een hoop, vol hoop is, Heere God. Wat toch wel een uitweg is, Heere God. Wat toch wel een fundament is, een bron van zekerheid, een bron van kracht, een bron van leven. En wij danken u, Heer, dat terwijl wij in deze wereld leven, dat we niet alleen in deze wereld zijn, maar dat wij de hemel hebben die achter ons staat. Ik bid daarom voor de kijkers en de luisteraars, dat ze dat besef ook mogen hebben. Heer, dat net zoals Elisa u hun ogen opendoet om inderdaad te zien wie achter hen staat en waar ze recht op hebben, Abba Vader. Want uw volk gaat ten gronde door gebrek aan kennis. En daarom bidden wij voor dit station en al de soort stations als deze, die de uitzendingen verrichten om de mensen te bemoedigen, om de mensen te overtuigen van uw woord. Heer, om het evangelie te verkondigen en u, Heer, uit te dragen en u te vertegenwoordigen op de televisie en op de radio. En dan bidden wij, Heer God, dat wanneer wij zo bezig zijn, dat de mensen u inderdaad mogen ontmoeten. Inderdaad de aanraking van u mogen ervaren. En inderdaad, Heer God, die beleving mogen hebben en die overtuiging mogen hebben dat u niet gewoon een God bent in de sprookjes of in de kerstverhalen, maar dat u bent wie u zegt dat u bent. Heer, en dat de mensen dat ook mogen ervaren, zodat ze op u mogen vertrouwen en u mogen betrekken in hun leven. We danken u wederom voor dit moment dat ik samen met de medekijkers, de medeluisteraars mag bidden, Heer God, omdat wij weten dat geen gebed onverhoord blijft, Heer God, maar dat u, Heer, een God bent die antwoordt, dat u een God bent die luistert en dat u een God bent die geeft om ons, Heer God. U zegt dat u geen steen zal geven als wij u om brood vragen, Heer God. En daarop vertrouwen wij, Heer Jezus, dat u om ons geeft en dat u het beste voor ons hebt weggelegd. U koestert geen gedachten van onheil over ons, maar gedachten van voorspoed, gedachten van zegen en gedachten van heil, Heer God. En daarom danken wij, Heer, dat wij middels deze manier tot u mochten komen. Maar ik bid dat het niet zal blijven voor de luisteraars en de kijkers, maar dat dit slechts een begin mag zijn voor een nieuw gebedsleven in hun privéleven, Heer God. Dat dit een aanvang mag zijn van een nieuwe gewoonte waarbij met u gesproken wordt, tot u gesproken wordt. En waarbij, Abba Vader, wij alles met u delen, Heer God, ieder moment van elke dag. Want dat is uw verlangen, om gemeenschap met ons te hebben en bemoeienis te hebben in ons leven, Heer God. Gaat uw gang, we dragen het land aan u op. We bidden voor bescherming, we bidden voor wijsheid, we bidden voor inzicht. Heer, spreek tot ons, maak ons hart gevoelig voor uw stem. Vooral met deze tijd waarbij verschillende informatie op ons afkomt. Heer, de nieuwsberichten, internet, een heleboel negatieve zaken en negatieve ontwikkelingen. Abba Vader, maak ons gevoelig voor uw stem, zodat wij eerder op u vertrouwen dan dat we bang zijn en dan dat we geïntimideerd raken door de ontwikkelingen rondom ons heen. Want u die in ons is, is meer dan die in de wereld is. En dat we dat mogen vasthouden, dat we daarop mogen staan en vertrouwen dat wat er ook gebeurt en wat we ook horen, wij mogen weten dat u te alle tijden God bent en dat u nog altijd het laatste woord hebt. Wij danken u, Heer, dat wij zo slechts in geloof alle zekerheid mogen hebben wanneer wij zo tot u bidden, omdat wij weten dat u de God bent die alles geschapen heeft en dat u alle macht in hemel en op aarde in bezit hebt, Abba Vader. En daarom prijzen wij uw naam, eren wij u en danken wij voor dit moment dat wij tot u mochten komen in gebed. In Jezus' naam. Halleluja. Amen. Beste kijkers, we zijn weer blij dat we in uw huiskamer mogen zijn vandaag. Mijn naam is Sean Libby en ik heb het voorrecht om ook een korte bemoediging naar u toe te sturen. Het is weer een nieuw jaar en ook ik wens u een heel goed nieuwjaar. Het is een jaar geweest als we terugblikken naar een heleboel onzekerheden. Een heleboel dingen waarvan ik persoonlijk kan denken van wauw, mijn plannen zijn niet uitgewerkt of niet zeg maar uitgekomen. Ik heb niet alles kunnen doen dat ik gepland had om te doen het afgelopen jaar. Mijn doelen zijn niet allemaal bereikt. Maar we zijn nu in een nieuw jaar. En ik denk dat één belangrijk ding is dat ik meeneem in dit jaar. En zo ben ik ook het jaar gestart.
Afgelopen week hebben wij als stafmedewerkers van Crew een gebedsretraite gehad. En eigenlijk heel bijzonder, de eerste zondag van het jaar ging de preek over één thema en dat is hoop. En deze retraite van ons was ook gericht op hoop. En het was zo mooi, hoop, vertrouwen en dankbaarheid. Ik denk dat als wij het woordje hoop bekijken, en dit kwam ook in de preek terug, dan zie je dat hoop, als we het bekijken vanuit het woordenboek, dan is het een onzekere toekomst. Eigenlijk kijken we uit naar iets dat onzeker is. Of we hopen dat dit jaar een heel goed jaar wordt. Weet je, als we zeggen van ik hoop dat 2021 een jaar wordt waar er een heleboel dingen zullen gaan gebeuren, mooie dingen gaan gebeuren. Maar het is onzeker. We weten het niet zeker. Maar als we praten over een hoop dat zeker is, want er is wel een hoop dat zeker is. Dat is de hoop die we mogen hebben in Christus Jezus. Een hoop die we mogen hebben in God zelf. God geeft ons een eeuwige hoop. Een hoop dat eigenlijk ons een zekerheid geeft. In samenwerking met ons geloof mogen wij hopen op een toekomst dat God zelf, eigenlijk wanneer Hij zelf zegt in Jeremia 29 vers 11, dat Hij ons een hoopvolle toekomst geeft. Niet een onzekere hoop zoals woordenboeken die dat zou verklaren, maar een hoop dat zeker is. Als ik denk aan ons hoop als christen, dan hebben we een hoop op een God die nimmer zal falen. Een God die eeuwig is. Onze hoop is naar de toekomst, is één die eigenlijk, hoe zeg je dat? De toekomst zekerheid geeft. Mensen om ons heen, en misschien kijkt u en u denkt, maar ik heb geen zekerheid voor de toekomst. Ik weet niet waar mijn toekomst zal gaan. Weet u, als u Christus in uw leven hebt, dan hebt u een zekere hoop. Een hoop dat niet schudt. Omdat u bouwt op een rots die niet wankelen kan. Dit is de hoop die we hebben in Christus. Christus zelf is onze toekomst. De Bijbel praat over als wij in Christus zijn, zijn we een nieuwe schepping. Het oude gaat voorbij en het nieuwe komt. Wanneer de Bijbel dat zegt, dan geeft het mij een hoop. Deze schepping die we zijn, is nieuw. Is een nieuw leven. We zijn opnieuw geboren. We zijn een kind van God geworden. En dat geeft hoop. Waarom? Omdat als u een kind van God bent, dan hebt u een eeuwig perspectief. Eeuwigheid met God. We mogen kijken naar de toekomst en weten, zeker weten, dat we met Christus de eeuwigheid ingaan. Ik denk terug aan vele momenten in het afgelopen jaar waar, ja, je plant iets en het gaat helemaal niet door. Of je plant iets, of zoveel dingen. Ik heb zelf nog ik ben niet iemand die makkelijk naar shows en optredens gaat, maar ik heb nog steeds een kaartje thuis, een ticket thuis van een show van een artiest die naar Suriname zou komen. Het is niet doorgegaan vanwege COVID. Maar we hadden hoop. Ik had hoop om een vriend van me van de straat mee te nemen. Eigenlijk, nu is hij getrouwd en hij is samen met iemand die ik heel goed ken. Hij zou ik meenemen om eigenlijk naar deze show te gaan. Omdat hij ook van dit soort muziek houdt. Is niet doorgegaan. Is een van de activiteiten in het afgelopen jaar waar ik denk van wauw. Ik had zoveel hoop dat, weet je, deze muziek impact zou hebben op zijn leven. Maar hij is niet doorgegaan. Zo kunt u zelf terugkijken naar zoveel dingen in het afgelopen jaar, waarschijnlijk, waar u een planning had, waar u hoop had, waar u hoopvol naar uitkeek, maar is niet doorgegaan. Maar weet u, er gaat één ding zeker door. Omdat Christus dat zegt in zijn woord.
En dat is het eeuwige leven. Christus zelf zegt, ik ben het leven. Christus is het leven. En dat gaat zeker door. En daar mogen we op hopen. Ik wil u hiermee bemoedigen om ook dit jaar, nog meer dan ooit tevoren, uw hoop te stellen op Christus. Die zegt dat hij het leven is. Hij zegt ook nog, ik ben de weg, de waarheid. En dan zegt hij, hij is het leven. Laten we ook dit jaar dit meenemen. Dat geloof, hoop, vertrouwen, dit zijn dingen die zo belangrijk zijn. Maar dankbaarheid, die hoort er ook bij. Laten we bidden. Vader, ik dank u, Heer. Ik dank u, o God, dat wij mogen terugkijken naar een jaar waar u aanwezig was. Een jaar die zoveel verschillende dingen zijn gebeurd in mijn leven en in de kijkers hun leven. Maar u bent niet veranderd. En ook dit jaar weten wij, op basis van uw woord, dat u niet verandert. En dat u dezelfde God bent. En dat wij mogen hopen op u. Wij mogen uitkijken naar een zekerheid. Het is geen onzekere hoop dat ik hoop dat het niet regent morgen. Maar het is een zekere hoop. Een hoop dat ik zeg, ik weet zeker dat ik met Christus de eeuwigheid in mag gaan. Heer, ik bid, o Vader, dat u ons die hoop van binnenuit wilt geven. Omdat die hoop komt van uw geest. Ik dank u daarvoor. In Jezus' naam. Ik wil u bemoedigen om ook dit jaar te gaan kijken. Waar vestig u uw hoop op? Zijn er dingen om u heen? Of is het op Christus? Als we onze hoop op Christus, de rots, plaatsen, dan gaat hij niet wankelen. Daar komt het zeker uit. Hopen dat misschien hoopt u dat u dit jaar een nieuwe baan kan krijgen. Misschien hoopt u dat u dit jaar een nieuw huis kunt bouwen. Of een nieuwe auto kan kopen. Dat zijn allemaal onzekere dingen. Ik wens het u toe. Maar dat zijn allemaal nog steeds onzekere dingen. Maar hoop op God, op Christus, de rots, die wankelt niet. Dat wij de eeuwigheid mag gaan, het eeuwige leven mogen hebben, daar mogen we op hopen. Ik wil u God zegen te wensen en een fijne dag verder. God bless you. Thank you.
Like you've never known.
got things changed. When you're down in the valley, don't lose faith, for you're never alone. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. Still God in the night. You talk of faith when you're up on the mountain, but talk comes so easy when life's at its best. Now it's down in the valley, trials and temptations, that's where your faith is really put to the test. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go still God.